20 jaar lang wie het een beeldbepalend stukje Ljouwert, het wenskip van de familie Skuil bij de Blokhuispoorten. Maar zo'n oude vreed is dat gebeurd. Het wenskip is voorthellen en de familie Skuil had een nijplak gekregen onder Potmargen. Het is een hele mooie plaats, maar het is niet mijn plaats. Dat was bij de Blokhuispoort. Kijk, dat de binnenstad is daar, dat is mooi meegenomen. Maar ik ben helemaal niet die veel naar de winkels toe gaat. Maar het feit van die oude baai is daar en al die jaren die je daar gewoond hebt. Ja, dat is toch een bepaald gevoel die je daarbij hebt. Wiep Skuil, die jarenlang bewaker wie in de Blokhuispoorten, hield lisplak in het centrum van Ljouwert voor het lippen kriegen. Maar alles verloren doet de feesten in Slutemast. De Blokhuispoorten stiet de keep en daarom wil de eigenaar, de Rijksgebouwdienst, het wenskip de Waiha. Je hoort het van deze en gene en niet van de officiële wegen. Dat hoorde je pas bijna een jaar later. Dan krijg je een bericht van de Rijksgebouwdienst voor een uitnodiging voor een gesprek. Ja, en toen waren we allebei zo van, we gaan niet weg, we willen daar helemaal niet naartoe. We zetten de hakken in het zand. Ja. En dat hebben we ook lang volgehouden. Alleen, ja, toen gingen men via advocaten. Ja, en de portemonnee van de Rijks is wat dikker dan die van ons. Dus op een gegeven moment moet je wel. Uiteindelijk is de familie Skuil er financieel goed uitsprong. En wen je ze zo'n 3 weken in deze nagelnije wenark. Maar vooral Henny Skuil had het er nog wel dreig mee. We hebben geen keuze gehad. De plaats is ons toebedeeld en we hadden daar verder geen inspraak in. Ik heb toen tegen die man van de Rijksgebouwdienst gezegd, van dit wordt ons gewoon door de straat geduwd. Dit is nog steeds mijn plekje niet. Misschien komt het nog. Ik geef het 3 jaar.